I need to find my new life, my new study, my new language, my new opleiding. Nieuwsgierig en een beetje onwennig begin ik in de zomer van 2023 met deze nieuwe serie. Ik volg je nieuwe Friezen in haar ziektocht naar werk. Nieuwsgierig, want waar binnen deze mensen? Wat hebben ze mooi maken en wat hebben zij ons te bieden? En onwennig, want ja, het won het altijd lieke goed bij die taal en dan begrijpen we hem gewoon net helemaal. Het beginpunt van een mooie ziektocht bij de Verskate cultuurendel. Jawat, Milad, De Nijt, Hiam, Ahmad. Nije Friezen die hier een nij bestaan opbouwen. Zij willen graag aan het werk en de vraag naar personeel is grut. En toch komt dit net goed bij elkaar. Hoe kan dat? Ik volg je de deelnemers een heel jaar lang in hardenziektocht naar werk. In de Summer School worden zij kleerstoomd, met hulp van coaches, gastsprekkers en boxers. Zullen ze slagje om werk te komen. En dat begint hier, in Grauw, de bibliotheek, mooi centraal plak. Dit is de komende weekend de locatie dat de nijkommers, statushouders, laten we maar mooi zeggen, nije Friezen, komen om te leren over LinkedIn, solliciteren, jezelf ontwikkelen. In de bibliotheek van Grauw komen de deelnemers vanuit heel Friesland binnen. Het concept van de Summer School is intensieve begeleiding, persoonlijke ontwikkeling en groepstraining. Het concept is betocht door Pieter Dijkhuis. Tegen mij nog 3 coaches zal hij de groep trainen en begeleiden. Zomertijd fantastisch. Daarmee kunnen we mooi starten met, we hebben Ritsko uitgenodigd. Eerste gastspreker is Ritsko van Vliet. Met zijn workshow jouwt hij inspiratie, kennis en motivatie. Grow in love, de liefde voor een ander. Maar wat ook belangrijk is, de liefde voor jezelf. Het is zo belangrijk om jezelf goed te voelen. En als je jezelf goed voelt, ziet een ander dat ook. En dan is het leuke, dan gaat er een vonk overslaan. En dat kan zijn in je werk, dat kan zijn na je werk, in je omgeving en in dat soort zaken. We gaan grabbelen in mijn keukenla. De opdracht is om wat uit te zieken dat wat u je doelen zaait. We hebben een sloot, dat kan. Sloot betekent informatie. Informatie voor open werk, voor open huis, voor alles. Wat hem voort openjert is Jawat. Kijk eens. Dit is gewoon op ladder, maar volgens mij niet alleen op ladder. Ik kan met op ladder blijven met, van hoogte van technologie, communiceren, baan zoeken. Op de juiste manier om mijn vaardigheden te verbeteren. Jawat en Fatima. In het asielziekencentrum waren ze Romeo en Julia neemt, omdat ze altijd te jaren ontkuieren wienen. Ze zullen mij later uitnodigen om met haar het offerfeest te vieren. In het buurthuis van Nijkommers Sedrana, dat ze beide als vrijwilliger aan het werk binnen. Ik ben Jawad de Wabsi, ik kom uit Palestina. Ongeveer 7 jaar geleden. Ja. Wat deed u in Palestina? Eigenlijk volgens de situatie daar. Ik werkte meer dan een baan. Als timmerman, chauffeur, onderhoudapparaten. In Jordanië, kwaliteitscontroleur, marketing. Verschillende banen. Verschillende banen? Ja, en dat geeft mij verschillende vaardigheden om hier aan de slag te kunnen. Ja. Werk belangrijk niet alleen voor geld, inkomen, maar ook jezelf meer vertrouwen, jouw doel, realiteit te doen, iets met plezier, niet alleen voor werk. Ik Fatima volgt de Summer School. En dan is je niet zo op jouw cv. De Night is Eritrees. Zij is een van de jongste deelnemers. Mooi man van de klik. Ik heb doelen en dromen. Straks groter worden. Ja, ik heb dromen. Daarom een kaars gekozen. En waar staat die kaars voor? In de zak.
En wat bedoel je met elkaar? Ja. Toekomst mooi zijn. En mijn doelen gaat goed. Ja, dan aan ook. Dan gaat je kaars aan. Ja, maar nu niet aan. Straks wel, hopelijk. We have to study too much. Hiam is nog net zo lang in ons land. Ze is vast bereid om alle kansen om te pakken hier. I need to find my new life, my new study, my new language, my new applying. Is Nederlands nog moeilijk voor je? No, it's not hard, but because I'm just 18 months in Holland, so it's gonna be with time. Maar is het ook een kwestie van durven? Is het you need to try or to dare? To speak Dutch? Yeah, sure. I can understand almost what you said, but it's not easy for me to answer. Maybe by the time. And you have 2 children? I have 2 kids. My kids still in Syria. It seems so hard. Yeah, it's hard. It's emotional. I don't like to talk about this point because it's the war. Yeah. But the mother, sometimes it's not our choice. They put us in a strange situation, and we are a normal person working and living, and then the war come to our life and damage everything. So it's hard to leave the children, but it's the most wise decision for the future of my children. To separate between dream and talent. Hiam had haar band dus achterlitten in Syrië bij haar nooit. Een verdrietelijk en tegelijk dapper verhaal. Ik zal haar band letter moertje. Hallo. Online dan. Mama, hij رفيقتي معي بعرفها. Maar dat is Milad komt uit Afghanistan en had goed in de holle waarvoor de hier op een summerschool is. Ik kan met de summerschool krijgen een paar sleutels. Bijvoorbeeld voor mijn auto, voor mijn kantoor of voor mijn bedrijf. Of voor het bedrijf, ik moet werken. Maar dat is een grote doel van mij. Ik kom uit Afghanistan. Ik ben Milad. Ik woon ongeveer 8 jaar in Nederland. Waarom doe jij mee aan Summer School? Dat vind ik een beetje meer communicatie krijgen. En meer netwerk krijgen. En kan ik een sleutel krijgen voor werk of voor toekomst. Yeah, something you learned. Pieter zucht dat de groep voort op deze eerste dag al loskomt. Dat is wel heel mooi om te zien. Ik zeg daar genieten, volgens mij. Ja, dat is ook zo. Nou ja, hier leef je van elkaar. En dan zie je het alweer in elkaar griepen. En dan denk je van, gewoon mooi om te zien. Die meeste kennen elkaar helemaal net. En dan, dat ze zich saai op stellen al voort. En ik ben mooie slagen in het maatje. Ja, want de vregen is best wel wat van ze. Zeker, zeker. Maar ik denk dat het jou is dat ik van ze door bewust of onbewust. En dus we willen echt wel ze ergens kleer voor stomen. En dat doen we in eerste instantie echt wel van een stukje persoonlijke groei en ontwikkeling. Dus we zijn de eerste maanden vallen onder slag van wie bist en wat komt het mooi brengen qua talent en wat worst eigenlijk. We best in interesseren. En dat proberen we dan te vertalen naar passende functies. Ja, en hieronder ook even. Perfect. Ritsko is heel laagdrempelig, heel verbindend. Ik heb ooit op YouTube zien levenstijlfilmpjes gezien. We worden allemaal geboren. Waar dan ook. U komt overal en nergens vandaan. En als we geboren worden, zijn we allemaal even mooi. En we zijn allemaal even lief. Maar het rare is, op het moment dat wij gaan leven en wij hebben ons verhaal, zie je dat er mensen zijn die... Hoe kan dat nou? Dan heb je pech. En er zijn mensen, dat gaat zoals het is. En er zijn ook mensen die krijgen, om wat voor reden ook, kans. Ja, dat denk ik van die universele gedachte van uw Zwitsers die oeral ergens oors op de wereld. Dat is zeker voor deze groep het geval. Ik denk van dat maakt het u net zo vol uit. Het gaat u veel meer om weer eigenlijk een gezamenlijk doel en toekomst. Je weet van elkaar hoe je in elkaar zit, wie je bent. En dan ben je eigenlijk één groot team. Ritsko zet ze aan het werk om bij een doe-goed-actie te komen. Zodat elke nien zijn talent in een team broeken kan.
De kandidaten binnen wel zo enthousiast dat ze alle weken werkjes zullen aan een plan om oude mensen in het zintje te zetten. Ik ga van een bejaardentehuis vragen wat wij kunnen voor jullie betekenen. En ik maak een schema of een programma. Wanneer wat gaat met rijden helpen, want hij is een taxichauffeur. En dan zit de eerste dag erop. Hoe was die? Fantastisch. Eigenlijk, ik voel nog steeds energie meer om een baan te zoeken en een werk te vinden. Zoals eerste jaar in Nederland. Meer energie, meer positieve dingen. Oké, later is die energie minder geworden? Ja, eigenlijk door de mogelijkheden van werk te vinden maakt een beetje minder energie, maar door zomerschool vernieuw. Meer vernieuwde energie? Ja. Hij is niet bruikbaar. Nee, volgens mij niet.